ik een hekel aan heb. En dat zijn mensen die je zeggen wat je moet doen. Dus ik had een hekel aan al die predikers, jullie weten wat dat is, dat soort dominees, die je komen zeggen wat te doen. En ik heb een regel voor mezelf, wat je niet wil dat met jou gebeurt, hè, wat je niet wil dat u geschiet, doet de ander niet. Dus ik wil jullie niets opleggen, dus als jullie je telefoontjes willen nemen, moet je het vooral nemen. Want ik heb die mevrouw Esther Lubberding, die vroeg me of ik deze vrijheidscolleges wil doen. En eigenlijk wil ik ze niet doen, maar er is een probleem. En dat is dat ik het wel belangrijk vind dat we herdenken wat, wat we op 5 mei vieren. Want we leven in een land waar jullie allemaal allerlei rare dingen kunnen doen. En waar je beschermd bent door een wet die niet zorgt dat de overheid, de gemeente, jullie zomaar kan oppakken of wat dan ook. En als Hitler had gewonnen, dan hadden we geleefd in een fascistische dictatuur waar een heleboel niet mag. En er waren sommige mensen vermoord omdat hun opa ooit Jood is geweest. En misschien waren ze zelf niet eens bewust van wat hun religie was. Dus daarom dacht ik, oké, Esther vraagt het, het is misschien belangrijk, laat me het doen. Maar ik wil het niet doen op een manier dat ik jullie zeg wat jullie moeten doen. Oké, dus we maken afspraak. Laat me daarmee beginnen, want als vrijheid zo belangrijk is, zitten jullie hier gedwongen of zitten jullie hier vrijwillig? Als je geen zin hebt om hier te zitten, wat gebeurt er dan? Wat zei je? Krijgen jullie dan strafpunt of zo? Wat? Sorry, ik verstand je niet. 8 uur melden, als je hier niet zit. Wie heeft dat bepaald? U? Oké. Als het gaat om vrijheid, hebben we niets aan grote woorden. Dat je vrijheid hebt, ondertussen ben je gedwongen. Dus ik wil geen college geven aan kinderen die hier gedwongen zitten. Dus ik wil met u als vertegenwoordiger van de school de afspraak maken dat iedereen die hier niet wil zitten, weg kan gaan, maar zich niet hoeft te melden en geen enkele negatieve consequentie heeft. Want anders is... Oké, wie niet hier wil zitten, mag weggaan. Want vrijheid... Kijk, vrijheid kan je makkelijk over praten, maar vrijheid in de praktijk brengen is moeilijk. Het kost moed. Je kan hier opstaan, je hoeft niet te kijken naar je juffrouw, je hoeft niet te kijken naar je medeleerling. Je moet het zelf beslissen. Want je moet niet beslissen onder sociale druk. Je moet niet beslissen omdat je bang bent van je buurman. Of van je, dat ze je gaan uitlachen op Facebook, dat stomme achterlijke ding. Want als je dat doet, dan is hetzelfde als Hitler. Hitler houdt een pistool voor je en zegt, doe wat ik wil. Maar het kan ook zijn dat je medescholier of een andere scholier via sociale druk op je zegt, doe wat ik wil. Of een juffrouw die zegt, zit verplicht in de klas te luisteren naar oude man die wawelt. Dus wie hier niet wil zitten, sta alsjeblieft op. Want vrijheid moet je ook leven. Want als je vrijheid niet leeft, wat is de waarde van vrijheid? Toch, ik ben bijvoorbeeld, ik vind het verschrikkelijk dat er een leerplicht is. Ik zei zeggen toen, ik ben twee keer blijven zitten in de vierde klas van het Lyceum VWO. Omdat in het eerste jaar was ik de helft van de tijd afwezig. En als ik in de klas had gezeten, zat ik niet op te letten. Want ik zat alleen maar naar de meisjes links en rechts te kijken en naar buiten. Nou, dan ga je liever buiten gaan dan binnen zitten, vond ik. En de tweede keer ben ik blijven zitten omdat ik een heel leuk meisje had ontmoet. En ik vond haar belangrijker dan de repetities. Maar het is toch goed gekomen met me. Ik ben uiteindelijk rechten gaan studeren. Ik ben advocaat geworden. Dus niemand kan jullie zeggen, en dat is het gevaar van vrijheid, dat al die oudere mensen die hun mond vol hebben van vrijheid, het enige wat ze doen is jullie en kinderen beperken in hun vrijheid. Je mag geen vuurwerk afschieten van zo laat tot zo laat, anders krijg je een taakstraf. Je mag geen graffiti doen, want als je dat doet, vervuilen jullie longen met slechte auto's en met vliegen. Maar als jullie even op een muur iets dingen, dan krijg je een taakstraf, een halt. Dus ze hebben hun mond vol van vrijheid, ondertussen is het enige wat ze doen, jullie onderdrukken. Toch? Iedereen zegt jullie constant wat jullie moeten doen. Jullie mogen niet stemmen. Oude achterlijke mensen die dement zijn mogen wel stemmen, maar jullie mogen niet stemmen. Dus als je praat over vrijheid, dan hebben ze hun mond vol en dan komen er allerlei mensen jullie uitleggen wat vrijheid is. Maar wat is vrijheid iedere dag voor jullie? En weet je waarom jullie er niet mee bezig zijn? Omdat jullie verwende kleine kinderen zijn waar alles voor geregeld is. Als je nu zou leven in Irak of in Syrië, dan zou je kinderen van 15, 16, 17 jullie leeftijd zijn die veel bewuster zijn met wat is vrijheid voor mij.
Want die kunnen niet naar school. Die hadden heerlijk leven, zoals jullie. Speelden met hun iPad en voetbalden. En eens kwamen idioten ze bombarderen. En toen moesten ze rennen, komen ze in een achterlijk land, Nederland. En dan zeggen mensen, daar moet de piemel in, daar moet de piemel in. Weet je wel? En dan worden die kinderen gepest op school, omdat mensen zeggen, je hoort hier niet, want dat hebben ze weer van hun domme ouders gehoord. Dus voor jullie is vrijheid zo'n luxe, dat jullie er niet eens bij stilstaan. En dan komt er nu een college, en dan moeten jullie verplicht hier zitten. Dan denken jullie, ja, laten we maar gaan zitten, anders moeten we 8 uur melden. Dus ja, dus we kunnen doen, ik wil jullie proberen te vertellen waarom ik zo denk. En als jullie iets te vragen hebben, steek je vinger op, stel je vraag. Oké, dat laten we dat beginnen af te spreken. En er zijn geen domme vragen. Alleen domme mensen die vragen dom vinden. Ja, ik heb een vraag, want wij zijn met mensen op een pot. En dan kunnen we aannemen dat we er niet iets aan doen. Nee, je kan er niets aan doen, maar je kan wel onthouden dat je verwend bent. Ik zei altijd tegen mijn kinderen, jullie zijn verwende nesten. Ik heb ze verwend, mevrouw en ik hebben ze verwend. Maar dat betekent niet dat we niet kunnen herinneren aan ze dat ze verwende nesten zijn. De waarheid willen weten is nooit slecht. De waarheid uitspreken, zoals jij dat ziet, is ook nooit slecht. Oké. Ik ga jullie proberen uit te leggen hoe ik er tegenaan kijk. Het kan allemaal lariekoek zijn. Het enige wat we weten, dat moeten jullie ook weer onthouden. Ik weet niet wat jullie gaan studeren. Ik heb rechten gestudeerd. Maar ik heb een hekel. Ik zeg jullie dit, dat jullie een beetje weten hoe gestoord ik ben. Wetenschap is wiskunde, natuurkunde. We kunnen tot op de millimeter berekenen dat als ik nu iets hier laat vallen uit mijn hand en ik weet ongeveer wat het weegt, hoe snel het op de grond is. Maar al die andere dingen als psychologie, sociologie, is geen wetenschap. Het zijn aannames. Het zijn eigenlijk halve sprookjes. We zijn hier in Tilburg, jullie hadden hier een professor aan de universiteit, meneer Stapel. Die heeft alles bij elkaar gelogen. Nou, zo zijn er nog veel meer wetenschappen. Dus zodra mensen zeggen, uit onderzoek blijkt dat 16-jarige jongeren meer geïnteresseerd zijn in sigaretten dan in muziek, dan weet je dat het een aanname is. Het is geen feit. Oké, dus ik praat over wat ik zie als waarheid, maar mijn waarheid hoeft jullie waarheid niet te zijn. Oké? Ja. Voor mij, hoe ik heb uitgevogeld hoe de mens in elkaar zit, moet je eerst een aantal dingen snappen. Wij zijn dieren. We zijn de slimste dieren die er lopen op deze aarde, maar we zijn dieren, we zijn zoogdieren. En omdat onze voorouders, die waren apen, en die liepen gewoon, weet je wel, hoe apen lopen met 4 poten op de grond. En toen was er een van die apen die dacht, shit, wat gebeurt als ik op 2 poten ga lopen? En omdat hij op 2 poten ging lopen, werden deze poten handen. En toen ging hij dingen bedenken met die handen om te doen, zoals wapens maken. En dan ging hij bijlen maken en speren. En omdat hij bijlen en speren kon maken, kon hij die andere dieren doodslaan. En omdat hij die andere dieren kon doodslaan, kon zijn groepje, zijn clan, kon machtiger worden. En toen ze machtiger werden, want ze begonnen te leren denken, ze kregen intelligentie, dat hebben wij voor op al die andere dieren, gingen we ook steeds slimmer worden, gingen we vuur maken. En met het vuur gingen we weer die andere dieren onderdrukken. Dus als je kijkt naar de geschiedenis van ons dieren, ons menselijke dieren, dan is er één ding wat we altijd goed zijn, de ander doodmaken. Iedereen die niet op ons lijkt, maken we dood en onderdrukken we en vreten we op. En we nemen hun territorium en daar gaan we weer ons dingetje doen. En zo zijn we ontwikkeld in miljoenen jaren van domme apen tot mensen die alle andere dieren onderdrukken. Maar wij zijn dus eigenlijk in onze aard heel erg gemene dieren die alle andere dieren de kop inslaan, zodat wij de baas kunnen zijn. En vanuit die dieren, en dan moet je kijken bij dieren, dieren zorgen altijd goed voor dieren die op hun lijken. Dus de leeuwen zorgen voor elkaar, de olifanten zorgen voor elkaar, en wij mensen hebben nog steeds dat dierlijke instinct. Dus wat doen we? Neem bijvoorbeeld blanke mensen in Europa, die gaan naar Amerika, en daar wonen er Indianen, die doen niets, die zitten op hun land. Ze roken een joint, ze zeggen hoe, komen ze bam, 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 schieten ze allemaal dood en ze nemen dat land en zeggen dat land is van ons en het is het land van de vrije. En vervolgens zeggen ze, dan gaan we allerlei regeltjes maken om alle andere mensen te onderdrukken en dan gaan we oorlog voeren, pakken we land van die af, pakken we land van dat af, maar ondertussen zijn wij het baken van de democratie. En weet je hoe goed ze je vervolgens framen? Iedere Amerikaanse president is een moordenaar, want ze voeren allemaal oorlogen en bombarderen andere mensen. En dan komt er nou meneer Roosevelt, die denkt, wat kijk, dieren
kan je bij elkaar, krijg je een groep, je moet kijken bij je kudde, want ze hebben één belang. Ik loop achter die leider aan, dan krijg ik te vreten. En die leider die zoekt waar het gras is, die leider die zoekt waar er veiligheid is. Dus wij mensen, zijn ook dieren, liepen ook altijd achter onze leider aan. En toen dacht op een gegeven moment, omdat we zoveel land hadden, moesten we weer iets gaan verzinnen om mensen te laten luisteren naar die leider. Want jullie zitten hier en straks zegt eentje, laten we dat doen. Dan ja, maar waarom moeten we naar jou luisteren? Nou, bijvoorbeeld als je geld gaat verdienen, dan luister je. Maar zo moesten ze steeds een sprookje hebben waar mensen in geloofden. Dus dan moet je kijken, nog voordat je over Jezus of zo had, als je naar de Romeinen kijkt en de Grieken, hadden ze ineens God bedacht. Want dat sprookje God is gemakkelijk, want dan worden we één als groep, want dan gaan we allemaal achter dat sprookje aanlopen. En omdat iedereen zijn eigen godsprookje moest hebben, je had toen nog geen internet, dus als er iets in Nederland gebeurde, wist je niet wat er in Duitsland gebeurde. Dan kan je zien, ik weet niet of jullie ooit de Bijbel hebben gelezen, maar de Bijbel bestaat uit het Oude Testament. Dat is het sprookje God van de Joden. En toen kwam het Nieuwe Testament, dat is het sprookje God van de christenen, met Jezus. En toen kwam de Koran, hetzelfde boek hoor, is echt hetzelfde boek, deel 1, deel 2, en Koran is nog 10%, is deel 3. En dat was het sprookje God van de moslims. Allemaal hetzelfde sprookje, allemaal met Abraham als aartsvader. En maar vervolgens zeggen ze, mijn sprookje is het beste. En op grond van dat sprookje gaan we andere mensen hun kop inslaan. Dus eerst sloegen we mensen dood, andere dieren dood, omdat ze niet op ons leken. En nu gaan we kijken, oké, wie kunnen we doodslaan die het minst op ons leek. En op die manier. En toen kwam meneer Roosevelt in Amerika. En die had een probleem. Want we geloofden wat minder in God. En we hadden allemaal een soort ander sprookje. Toen dacht hij, weet je wat ik ga verzinnen? Ik ga gewoon mooie principes maken. Ik ga principes maken waar al die andere idioten die niet in het sprookje van God geloven, die te slim zijn om in dat sprookje te geloven. We gaan een soort universele waarde verklaren van welke rechten wij als mens hebben. Nou, en dan moet je natuurlijk beginnen op de vrijheid om te geloven in welk sprookje je wil. Dat noem je de vrijheid van religie. He, dus ik mag geloven in welk sprookje ik wil, maar dan moet je wel weer opleggen, dat vinden we. Maar als iemand in een te ander sprookje gelooft dan wat ik eigenlijk vind dat een goed sprookje is, ga ik allerlei maatregelen nemen om dat sprookje weg te zetten als regering. Ga ik zo opkomen. Aan tweede dacht hij, weet je wat, ik moet die dieren, die moeten toch een vorm van veiligheid hebben. Dus weet je wat, ik ga jullie vrijwaren van angst. He, je moet gevrijwaard zijn van angst. Klinkt mooi, toch? Jullie hoeven nooit meer bang te zijn. Is ook weer een idiotie, want ze kunnen je nooit echt vrijwaren van angst. Dan zegt hij, ja, dat kunnen we niet helemaal, maar ik kan je wel een beetje vrijwaren van angst dat ik als regering jou ga oppakken. Dat is niet waar, want ze pakken je nog steeds op. He, zie je zo mooi die holle frasen zijn? En de andere is, ik ga jullie vrijwaren van gebrek. In Amerika. Waar de slavernij was geweest. En waar negers niet mochten stemmen. En waar negers onderdrukt werden. Maar die negers leken niet op die witte mensen die de macht hadden. Dus de vrijwaring van angst en van gebrek gold alleen voor witte mensen. Niet voor die zwarte mensen. Maar het klinkt mooi, toch? De vier vrijheden. En de vierde vrijheid was de vrijheid dat je mocht zeggen wat je wilde. De vrijheid van meningsuiting. En nu is het grappige dat die moordenaar Roosevelt, die bommen heeft laten sturen en militairen heeft laten doodgaan en andere mensen heeft laten doodgaan, want hij heeft het bevel ertoe gegeven, die wordt nu geëerd op de dag dat we de vrijheid gaan vieren met de vier vrijheden. Van een man die in zijn eigen land negertjes onderdrukt heeft. En van een man die in zijn eigen land niet heeft gezorgd dat negers konden registreren om te stemmen. Dus je ziet hoe jullie allemaal ook in deze colleges geframed worden over wat de waarheid is. Maar nu is het leuke dat ze de fout hebben gemaakt om mij te vragen om jullie wat te komen vertellen. En omdat er die vrijheid van meningsuiting is, kan ik jullie dit vertellen. En omdat ze echt wel geloven in die vrijheid van meningsuiting, want ze geloven in dat sprookje, net zoals anderen in dat sprookje van Jezus geloven, is er in dit land zo geregeld, en daarom is dit land zo mooi, dat ik dit aan jullie kan vertellen. En dat jullie zelf mogen nadenken wat jullie lariekoek vinden of wat jullie goed vinden. In andere landen, zoals Noord-Korea, jullie volgen Noord-Korea nu toch? Nou, daar worden kinderen, vanaf ze klein zijn, gebrainwashed, geframed, om te denken dat die idioot die daar leider is, echt een soort god is. En net zo worden in andere landen, bijvoorbeeld in Pakistan of Saoedi-Arabië, kinderen van kleins af aan geframed, gebrainwashed,
dat Allah inderdaad de grootste en de beste is en het koningshuis goed. En zo word je ook in de katholieke kerk gevreemd. Dus het vervelende voor een heleboel mensen op de wereld is dat ze zo gehersenspoeld zijn dat ze niet eens de waarde van deze vier vrijheden kunnen zien. En daarom vind ik het belangrijk dat ik dit aan jullie vertel. Want jullie hebben gehoord wat Johan Cruijff zegt. Ik ben geen Ajax-fan, ik ben voor Feyenoord. We worden toch kampioen. Maar Johan Cruijff zei iets wat ik heel belangrijk vond. Je gaat het pas zien als je het ziet. En dat klinkt heel raar, maar als iets je nooit opvalt, dan kijk je eroverheen totdat iemand je zegt, hé, kijk daarnaar. Dus jullie hebben nu de luxe dat jullie zelf kunnen denken, dat jullie, net zoals al die andere intelligente dieren, hè, de mens, kan jij zelf beslissen wat je wilt doen met wat je in je hoofd hebt. Wil je het gebruiken om een ander dood te slaan? Of wil je het gebruiken om een ander te helpen? En dan moet je wel weten, hoe mooi onze idealen ook zijn, als we met z'n tweeën zijn ergens en we moeten kiezen, ik ga dood of jij gaat dood, geloof me, we slaan meteen die andere kop in. Doe meteen. Dat zit in ons DNA als dieren. Wij moeten overleven. We moeten overleven op elke wijze dat ook. En dan willen we nog een uitzondering maken voor als het om onze kinderen gaat. Maar als je bijvoorbeeld weet, hey, als ik nu zelf dood ga, gaat mijn kind, die nog niet ontwikkeld genoeg is of stevig genoeg is, ook dood. Dan maak je eerst je kinderen dood, dat zie je ook bij dieren. Als ze in gevaar zijn, maken ze eerst hun kinderen dood en daarna gaan ze dood. Want ze willen niet dat de kinderen in handen vallen van die andere dieren. Dus we hebben natuurlijke instincten die wat iedere priester of iedere sprookje van God je ook vertelt. We zijn dieren en dat dierlijke in ons zal er steeds zijn. Maar omdat wij de intelligentie hebben, kunnen wij het dierlijke wat in ons zit een beetje onderdrukken en een beetje sturing geven. En dat noemen we met een mooie term beschaving. Maar dan zie je hoe beschaafd we ook zijn, het moment dat we in nood zijn, dan worden we weer die teringleiders die die andere kop inslaan. En dan kan je een mooi voorbeeld nemen aan de Tweede Wereldoorlog. Zoals jullie hier zitten, zo woonden die mensen in Nederland samen. En tot ineens Hitler kwam en die zei, Joden moeten we afvoeren en als je een Jood bij me brengt, krijg je geld. En in Nederland hebben we relatief, jullie weten wat relatief betekent, in vergelijking met, meer Joden aan de moffen, aan de nazi's geleverd dan welk ander land in Europa daar ook. En toen die Joden niet dood gingen, maar terugkwamen, bleek dat we hun huis hadden geroofd en hun bezittingen en die wilden we ze ook niet teruggeven. En toen zeiden we tegen de Joden, hou je bek. Wees blij dat je leeft. Zie je hoe we nu over moslims praten, hoe Wilders over moslims praat en zo. Je moet maar een keertje als je tijd hebt, dat moeten jullie zelf gaan uitzoeken, kan je gaan lezen hoe in het jaar 1900... de Europeanen met Joden omgingen. Ze mochten niet in die steden wonen. Ze moesten buiten in ghetto's wonen. Er werden stukken geschreven dat alle Joden dieven en oplichters waren. En dat de Joden Jezus hadden vermoord. Dus de Joden hadden in Europa, bijvoorbeeld in Polen, hadden ze het ook al slecht. Dus Hitler heeft mensen niet aangezet tot Jodenhaat. In die mensen zat al een haat tegen de Joden, omdat die Joden ander soort dieren waren. En wat Hitler heeft gedaan, heeft heel slim daar gebruik van gemaakt. Dus, als ik jou vraag, hoe heet jij? Alex. Alex, en hoe heet je buurman? Hoe heet jij? Marijn. Als ik je nu zeg, krijg een hekel aan Marijn, en je hebt het nog niet, ga je het toch niet krijgen? Maar als je alle hekel hebt aan Marijn, ik zeg, krijg een hekel aan Marijn, en je mag hem op zijn bek slaan, dan doe je het heel graag, want je had al een hekel aan hem. Dus iemand, een politieke leider, kan je ook niet aanzetten tot iets wat je niet wil. Het zit al in je. En omdat die zogenaamde leiders, kijk, je hebt twee soorten leiders. Je hebt leiders die kunnen zeggen, jongens, ik heb een mooi sprookje. Of een mooi verhaaltje, dat noem je ideaal. Volg me. Kan je volgen. Maar dat is moeilijk. Want stel dat je 100 mensen hebt, je krijgt 100 mensen heel moeilijk op één lijn. Maar weet je wat gemakkelijker is? Bij al die 100 mensen weet je dat ze bang zijn voor iets. En dat ze ergens een ander diersoort niet leuk vinden. En daarop inspelen, dat is veel makkelijker. Zij is blond, zij is fout. Hij heeft bruine ogen, hij is fout. Hij hoort tot dat ander dierenras wat we de kop in moeten slaan om te overleven. En als je daarop inspeelt, is het heel makkelijk om mensen achter je te krijgen. Want je speelt in op hun angst. En die angst van dat ander dier, dat maakt dat het altijd zo is dat iets, zodra het een beetje anders is, wij raar er tegenaan kijken. En daarom willen we mensen steeds in een hokje stoppen.
Als je kijkt naar België, dan heb je blonde mensen met blauwe ogen die allemaal in datzelfde sprookje van Jezus geloven, christenen. Oké? En waarom willen ze nu elkaar de bek inslaan? Wie weet waarom ze in België ruzie hebben en het land in tweeën willen delen? Wie? Ze zijn vlakbij. Frans en Nederlands. Frans en Vlaams. Ze zeggen, maar jij praat een ander taaltje. En ik praat een ander taaltje, dus daarom ben jij fout, want jij bent die andere diergroep. Als je kijkt naar Rwanda, ik weet niet of jullie het verschil kunnen zien tussen Rwandees en... Rwandese en... Kom op, hoe dat andere ras? Ach, Hutus en Tutsis, juist. Dankjewel. Het verschil tussen de Hutus en de Tutsis. Als je ze ziet, geloven jullie alle twee zeggen Afrikanen. Of negers. Je ziet het verschil niet. Hebben elkaar de koppen ingeslagen, afgehakt met machetten, met hakmessen. En weet je, ze maakten ook nog wel eens de fout, omdat ze het ook niet konden zien, dat Hutus doodmaakten en Tutsis. Echt, is echt waar gebeurd. Jullie moeten maar een keertje de genocide in Rwanda gaan bekijken. En de rest van de wereld staat, en die zeggen ja, want ze hebben op grond van al deze idiotie, hebben ze in de Verenigde Naties... Dat is op zich een goed idee, maar heel slecht, want mensen vullen hun zakken daar en doen niet veel. Hebben ze afgesproken dat als een volk uitgemoord wordt, dat heet genocide, dan moeten wij de rest van de wereld gaan helpen. Maar eigenlijk hebben ze dat geschreven alleen voor witte mensen. Dus toen in Afrika die Hutus en die Tutsis elkaar afmaakten, stonden ze te kijken en toen zei iemand, het is erg, maar het is geen genocide. Want als ze hadden gezegd het is genocide, waren ze verplicht om in te grijpen. En uiteindelijk hebben ze gewacht tot een ander Afrikaans land wou ingrijpen. Want er waren een paar Belgische soldaten daar, die zijn snel weggerend. Die zeggen, ach, laat die negertjes elkaar maar kappen. He? En in Joegoslavië was hetzelfde. Zeggen ze, jij bent Serviër, jij bent Kroaat, jij bent moslim, jij bent Bosniër. En toen werd er ook niets gedaan door Europa. Wij allen hier, terwijl het ons Europees buurland is, moest helemaal de Amerikaanse president Clinton eerst zeggen dat hij ging ingrijpen. We hadden Nederlandse militairen daar. Jullie weten wel, meneer Karamans, hebben jullie dat ooit gehoord? Of Srebrenica? We zouden zogenaamd gehelpen. Toen kwamen de militairen, toen zeiden ze, oh, schiet me niet, ik ben slechts de pianospeler. Zijn ze weggegaan en toen hebben ze een heleboel mannen laten vermoorden. Onze Nederlandse regering. En dan praten ze over de vier freedoms. En meneer Kok, die toen aan het hoofd stond, en allemaal komen nog steeds ergens binnen, zeggen we, eerwaarde minister-president. En ondertussen is onder hun verantwoordelijkheid honderden mensen afgeslacht. Dus we hebben onze mond te vol van, maar eigenlijk alleen als het voor ons geldt. En dat heeft de Tweede Wereldoorlog bewezen en dat bewijzen we nog steeds iedere dag aan onszelf. Dus voor alle duidelijkheid, ik wil ook niet de wereld redden. Ik wil mezelf redden. Ik ben een egoïst. Ik wil dat het goed gaat met mij en mijn kinderen. En verder vind ik het leuk als het goed gaat met mijn buurman en mijn buurvrouw. En verder interesseert het me ook niet. Of ja, toch wel. Want als het goed gaat met mijn land, dan ben ik een beetje veilig. Oké, ik wil dat het goed gaat met mijn land, doordat het veilig is, zodat mijn vrouw, mijn kinderen, mijn kleinkinderen, mijn buurman, mijn buurvrouw, de kinderen van mijn vrienden, ook de buren van mijn vrienden. Weet je, als ik zo nadenk, kan ik het liever goed laten gaan met Nederland, want dan gaat het goed met mij. Dus ik vecht niet dat het goed gaat in dit land, omdat ik zoveel van jullie hou. Ik vecht dat het goed gaat met dit land, zodat het goed gaat met de mensen waar ik van hou. En als ik vecht voor dit land dat het goed gaat, dan moet ik ook zorgen dat het in Duitsland goed gaat en in Frankrijk en in België. Want als het in België slecht gaat, hebben jullie als eerste last ervan, toch? Jullie zijn het dichtst bij de Belgische. Ik woon in Amsterdam. Dus als er nu vluchtelingen uit België komen, gaan ze hier Tilburg en zo, gaan ze jullie parkeerplaatsen nemen en jullie huizen en zo, zit ik veilig in Amsterdam. En als jullie dan naar Amsterdam vluchten, dan zal ik zeggen, rot op naar je eigen stad. Maar dat doen we toch met Syrische vluchtelingen? Dat is toch precies wat we met Syrische vluchtelingen doen? Als ze hier komen. En dan maken we grenzen in Europa. En weet je wat ik erg vind? Maar misschien ligt het aan mij hoor, want we praten over vrijheid. Weet je dat de Nederlandse regering bombardementen heeft laten uitvoeren op Syrië? Om zogenaamde rebellen te helpen tegen meneer Assad. Zo'n 4, 5 jaar geleden. Zijn onze straalvliegtuigen of 3 jaar, zijn F-16's. Hebben bommen gegooid. Want we zouden die opstandelingen helpen. En je moet maar een keertje lezen wat in de Tweede Kamer werd gezegd. En nu zijn die bommen gegooid.
En werden andere bommen teruggegooid. En nu waren er mensen die niets te maken hadden ermee. Echt niets. Die zijn uit hun huis gedreven. Die denken, wacht even, Europa wilde ons redden. Want ze wilden bombarderen om te redden. Laten we naar Europa gaan. En toen heeft Europa die deur dicht gedaan. En dan zeg je, ja, we willen wel vechten voor je vrijheid. Maar als je vervolgens crepeert, moet je creperen in de regio. We zijn wel het rijkste werelddeel van de wereld. We hebben het meeste geld. We hebben de hoogste levensstandaard. Maar we willen geen Syrische vluchtelingen hier hebben. Want ja, vol is vol. Maar waarom ben je dan bommen gaan gooien? Waarom heb je dan niet gezegd, vol is vol, laat die teringleier van Assad daar maar. Nee, dat als we bommen gooien, dan praten we over de internationale rechtsorde. Hé, maar dan gooien we bommen. Dat vinden we goed. Maar als die bommen gevolgen hebben, dan zeggen we nee, vol is vol. We hebben niets met jullie te maken. Snappen jullie het? Ik snap het niet, maar het kan dat ik een beetje dom ben. Dus kan één van jullie me het uitleggen, misschien zijn jullie slimmer. Nee? Maar wat hebben dan die vier vrijheden voor belang? Vrijheid van angst. Vrijheid van gebrek. Dat hebben die Syrische vluchtelingen nu. Ze hebben angst, ze hebben gebrek. Dus we schrijven het wel op papier. Maar alleen voor ons dierensoort. Want we zijn hypocriete heugelaars. En daarom hou ik niet van predikers. Daarom hou ik niet van mensen die hier komen uitleggen hoe belangrijk al deze vrijheden zijn. Maar dan gaan jullie ook in dat sprookje geloven. En dan als je echt de fout maakt. Zoals mensen als Marianne Thieme, of mensen van de Stichting Vluchteling, of mensen van Amnesty International. Dat zijn van die domme witte mensen die echt denken dat dit voor iedereen geldt. En dan gaan ze er actie mee voeren en dan raken ze gefrustreerd. Want dan zeggen ze tegen politieke leiders, maar je had toch gezegd dat dit belangrijk is. Het is toch belangrijk. En dan komen ze op tv en dan zeggen ze, help. En dan zeggen ze, ja, maar ik ben even bezig om te kijken hoe het staat met de kont van Kim Kardashian. En wat de nieuwste van JC is. En ik heb nu even geen tijd. Oh, trouwens, Ajax speelt tegen Willem II. En dan gaan we even een groepje maken wie elkaar op de bek gaat slaan. Omdat die meer van Ajax houdt of van Willem II. En daar zijn jullie mee bezig. En dat vind ik ook niet erg. Vind ik ook niet erg. Maar als je dan grote mensen wordt, moet je niet bij mij komen en zeggen, Prim, kijk, moet je mij eens kijken hoe goed ik ben. Want ik sta voor de vier vrijheden. En ik kan ze uit het hoofd opnoemen. En ik kan je precies vertellen hoe belangrijk het is. En dat is die poppenkast. En in die poppenkast gaan jullie straks groot moeten worden. En gaan jullie straks de keuzes moeten maken die jullie gaan doen. En dan kan je kiezen om net als de rest van de wereld te zeggen. Hé, weet je wat het met mij is? Ik doe het alleen voor mijn eigen dierensoort. En ik sla iedereen zijn kop in die aan mijn dierensoort komt. Of ik doe het voor alle dieren. Ik kan je garanderen, er zijn heel weinig mensen die het voor alle dieren willen doen. Omdat het zo in ons DNA zit, dat als ik een dier ben met een gele kleur en met zulke oogjes, dat ik alleen maar bezig ben met dat dier. En het is niet anders. Wat zeg je tegen jouw kinderen om je kinderen gerust te stellen als ze ongerust zijn in de poppenkast? Als je weet dat het een poppenkast is, ben je er niet bang van. Ik kan je precies voorspellen wat iedereen gaat doen. Omdat we voor onszelf liegen. Omdat we voor onszelf liegen, dan zijn we verbaasd over de waarheid. Laat me jullie een voorbeeld geven. We gaan allemaal dood, toch? Oké, waarom zijn mensen dan bang van de dood? In alle sprookjes zeggen ze je dat als je doodgaat, dat je naar de hemel gaat. Waarom loopt iedereen dan te janken? Als het leven in het hiernamaals, zodra ik ergens ga, iemand gaat dood zeggen, hij is in een betere plek. Terwijl iedereen loopt te janken, laten we dan dansen dat hij in een betere plek is. Doet niemand. Nee, je zegt tegen een kind, ik kan jullie garanderen, als je een kind krijgt, geloof me, ieder kind gaat vallen. Ieder kind, als een baby geboren wordt, gaat leren lopen, gaat vallen. Als jullie hebben leren fietsen, zijn jullie allemaal gevallen. Ik kan jullie garanderen, jullie zijn 15, 16, jullie gaan allemaal een keer liefdesverdriet hebben. Of je homo of hetero bent. Ik kan je garanderen dat jullie allemaal een keer gepest gaan worden. Sterker nog, ik kan jullie garanderen dat jullie allemaal een keer in gevaar gaan komen. Hoeveel kinderen zijn er hier? 80. Ik kan jullie garanderen dat 30% van jullie ooit naar een ziekenhuis zal gaan. Kan ik jullie garanderen, want dat zijn de feiten. Dus als iemand tegen zegt, schatje, maak je niet druk, het komt allemaal goed. Uiteindelijk komt het allemaal goed, maar definieer goed. Ik kan jullie garanderen dat als er morgen hier iemand komt, die Nederland binnenvalt en zegt, alle mensen met blonde haren en blauwe ogen gaan we afmaken. Kan ik jullie garanderen dat er zeker 40% van al die blonde harige blauwe ogen gaan worden afgemaakt. Want dit land zit vol met lafaards.
En als er een regel komt dat uitgeprocedeerde asielzoekers, zoals ze al 12 jaar hier wonen, uitgezet moeten worden, ga je allemaal wel willen beschermen totdat de regering komt. Ik ga je huis afpakken, ik ga dit afpakken. Zeg je, oké. Maar ik ga niet doodgaan voor mijn buurman, ben je gek? Dan kan ik lekker leven. Kan ik mijn zakken vullen. Als mijn buurman weggaat, gaat zijn huis kelderen, kan ik het goedkoop kopen. Heb ik een derde huis erbij. Waarom zou ik het doen? Dus die vrijheden zijn een mooi sprookje. Maar hoe jij dat sprookje gaat beleven, dat is aan jou. Net zoals sommige mensen in het sprookje van Jezus geloven. En daar helemaal gaan bidden en zichzelf gaan gieselen. En zoals anderen in het sprookje van Allah en Mohammed geloven. Zo kan je ook in je eigen sprookje geloven. En hoe je dat sprookje gaat uitvoeren, dat is aan jou. En laat niemand je zeggen hoe je dat moet uitvoeren. Nu heb ik een probleem. En kijk, alles wat ik jullie nu vertel trouwens, is niet door mij bedacht. Dit hebben allerlei mensen bedacht en die hebben het opgeschreven en ik heb het gelezen. En ik dacht, hé, dat is slim. En in een mooie term heet dit plagiaat. Maar dat is ook wat veel wetenschappers doen, maar het is plagiaat. Maar dan moet je dus precies zeggen, dit is van die en dit is van, maar ik weet niet meer van wie, want ik onthoud dingen, maar ik weet niet meer van wie ik het heb onthouden. Dus ik zeg het, alles wat ik nu zeg is plagiaat. En nu heb ik een probleem. Ik heb ontdekt, omdat ik van nadenken hou, ik ben te lui om echt te werken, dus ik denk na. En omdat ik van nadenken hou, heb ik al die dingen ontdekt en dat heeft een vervelend gevolg bij mij gehad. Wie kan raden wat dat gevolg is? Ik hoor in geen enkel nest meer. Ik hoor bij geen enkele diersoort. Dus ik ben, als ik een blonde aap zie met blauwe ogen, of ik zie een zwarte aap met zwarte ogen, of een bruine aap met groene ogen, dan zeg ik aap. En dan zeg ik een dier. Dus mijn stam is niet meer die stam met de kleurtje, maar is gewoon die hele, alle mensapen. Alle mensen. En als je van alle mensen houdt, is het heel gemakkelijk, want alle mensen zijn hetzelfde. En ik zie geen verschil tussen in welk sprookje ze geloven, want ze zijn allemaal dom. Kijk, ik geloof in het sprookje dat het sprookje niet bestaat. Ik geloof bijvoorbeeld in het sprookje dat eigenlijk de mens God is. En ik geloof in het sprookje mens. Dus ik geloof dat jullie, dat de mens echt iets heel goed in zich heeft. En dat als je blijft praten en blijft appelleren, een beroep blijft doen op het goede, dat dat goede in die mensen naar boven gaat komen. En ik probeer dat te doen door bijvoorbeeld, meisjes zullen wel tegenwoordig in voetbaltermen kunnen praten, toch? Oké, als je met een gestrekt been erin gaat, dan schop je iemand tegen zijn schenen. Kijk, je kan op twee manieren voetbal spelen. Je kan de bal mooi iemand passeren, zoals Messi, maar dat kan ik niet. Ik kan heel goed schoppen tegen de schenen. En dan word je wakker en zeg je, au, au, au. Dan zeg je ja, omdat je voet te ver vooruit hebt gezet. Dan zeg je, heb ik mijn voet vooruit gezet? Dus mijn manier van mensen vragen om na te denken is een beetje schoppen, weet je, zo tegen de schenen. Zeggen ze ouder, zeg ik, ja, dan had je beter moeten nadenken voordat je voet daar neerzette. Dus, hè, maar dat gebeurt iets raars, want echt waar, het is heel gemakkelijk. Alle mensen, we zijn allemaal dezelfde apen. Dat is het grappige. En we vinden allemaal, als je kijkt, als iemand doodgaat, dan ga je bij een moslim, dan hebben ze een ritueel. Dan ga je bij een Rooms-Katholiek, dan hebben ze een ritueel. Je gaat bij een protestant, die hebben ritueel, joden hebben ritueel, hindoe hebben rituelen. Nu is het grappige, als je gewoon van een afstand kijkt, lijken al die rituelen op elkaar. Alle rituelen. Ze bedanken voor het leven op aarde, ze beloven een heel mooi hiernamaals, er is een manier om saamhorigheid te krijgen, er is een manier om die kinderen en de man of vrouw die overblijft te troosten. Echt, als je van een afstand kijkt, lijkt het allemaal op elkaar. Maar als je zo met je neus er tegen staat, zie je het niet. En vervolgens gaan ze elkaar de koppen inslaan om te zeggen, de mijne is beter, de mijne is beter. En ik sta van de afstand en ik zeg, jullie zijn allemaal even gek. En daardoor vind ik alles leuk. Dus als ik naar de geboorte ga, of geboortefeest van het kind, van welk sprookje is ook gelopen, heb ik een leuke tijd. En als ik naar een huwelijk ga, heb ik een leuke tijd. En ook als ik naar een begrafenis ga, heb ik een leuke tijd. Ja, het is toch leuk, iemand gaat dood, er is plaats voor andere mensen. Ja. Hé, hey, als we allemaal zouden blijven leven, zou de aarde echt overbevolkt zijn, zouden we elkaar nog meer de koppen inslaan. Dus als je dat doet, maar nu is het vervelend dat een heleboel mensen dan boos op me worden, want zeggen ja, maar het kan niet dat je niet hoort tot een bepaalde diersoort. Je kan niet gewoon zijn dier. He, je kan niet gewoon zijn mens. Je moet wel iets zijn. Je moet hindoe zijn. Of je moet Surinamer zijn.
Of je moet allochtoon zijn. Ik zeg, fuck you, ik ben gewoon een Nederlander. Ik ben wel zwart. Oké, ik ben dan een zwarte Nederlander. En ik ben de slimste, oké, dus ik ben de opper-Nederlander. Ik ben de zwartste opper-Nederlander. Nee, ik ben gewoon de opper-Nederlander. Snap je? Dus het is daar heel vervelend, want mensen weten niet wat ze aan me hebben. En als ze niet weten wat ze aan me hebben, want ik scheld om de beurt wel iemand uit. Dat is ook zo gemakkelijk. Weet je, als je begint te zeggen blanke Germaanse aap. En je zegt mislukte neger, dan heb je iedereen. En dan kan je zeggen mislukte moslim, mislukte jood. En als je dat doet, dan is iedereen gelijk. Ik vind dat je alle gevallen gelijk moet behandelen. Dus je moet alle mensen zoveel mogelijk gelijk beledigen. Want dan als ze zeggen dat mag je niet, dan zeg je, maar ik heb toch de vrijheid van meningsuiting. Ik mag me toch vrijelijk uiten. En weet je wat het leuke is? En dat vind ik wel het leuke van jullie leeftijd. Jullie zijn nog in die leeftijd dat jullie net nog kunnen kiezen wat jullie willen. Jullie staan nog open. Als jullie wat ouder worden, het leuke met kennis is, het is heel leuk om het tot je te nemen, maar het verblindt je ook. Want je weet dingen en dan heb je wat je noemt vooroordelen en referentiekader. Daarom zou je zien, bij kleine kinderen, maakt het niet uit hoe je eruit ziet. Als je grappig bent, ben je grappig. Als je warm bent, ben je warm. En als je klootzak bent, ben je klootzak. Toch, dat zie je toch bij. Jullie hebben allemaal wel kleine neefjes of nichtjes. Die zodra ze je ziet, beginnen te huilen. Hé, dan zeg je, waarom huil je als je mij ziet en lach je als je mijn broertje ziet? Dat kind maakt geen geheim van zijn gevoelens. Maar jullie gaan dus dat allemaal ontwikkelen. Dus wat ik jullie wil meegeven. Dan moet ik nog vertellen. Dus de prijs die ik betaal, is dat een heleboel mensen me wantrouwen. Omdat ze me niet kunnen pakken in een hokje. Waarom is dat belangrijk voor mensen? Nogmaals, we zijn die dieren. We moeten weten, ben je gevaar of ben je geen gevaar? Je lijkt op me, oké, in beginsel ben je geen gevaar. Oh, ik sta een beetje dicht bij je, maar wacht even, je ruikt een beetje vreemd. Je bent toch wel een gevaar. En dat doen we zonder na te denken. Hè? Het zit gewoon in ons DNA. En nu ben ik een soort rare vogel, waar ze niet weten wat ze ermee aan moeten. En dan zie je dat oude mensen, of ze nou oude moslims zijn, of oude zwarte mensen, of oude witte mensen, mij dan ook een soort rare figuur vinden. En ze zijn allemaal verenigd in één idee dat ik een gevaar ben. Maar waarom ben ik een gevaar voor ze vind? Omdat ik dingen zeg waarin hun... Jullie weten wat hypocrisie is, heugelachtigheid. Wat Roosevelt dus was, hè, zeggen zogenaamd vier vrijheden, maar niet voor iedereen. Nou, zo heb je meer mensen. Want meneer Jan-Peter Balkenende, die kennen jullie nog. Nou, die was ooit premier van Nederland. En die had zijn mond vol van normen en waarden. Toch? We moesten fatsoen doen en zo. In 2003 heeft meneer George W. Bush, die was president van Amerika, gedacht, ik moet in Irak de olie gaan pakken. En toen heeft hij gezegd, want jullie weten dat 11 september is gebeurd? Oké, Irak had daar niets mee te maken. Dat was van Al-Qaeda, van meneer Bin Laden. En meneer Saddam Hussein en meneer Bin Laden hadden teringhekel aan elkaar. Echt een verschrikkelijke hekel. Meneer Hussein wilde meneer Bin Laden eigenlijk dood. Maar er was een oorlog geweest daarvoor. En Irak was brutaal geweest tegen Amerika. En toen heeft Amerika gezegd, we gaan meneer Saddam Hussein en Irak pakken. Maar we hebben de Verenigde Naties. En daar moet je dan zitten met 7 landen. En die moeten zeggen, oké, je mag oorlog gaan voeren. Je mag bombarderen. Maar Frankrijk was tegen, Duitsland was tegen, Rusland was tegen, China was tegen. Dus Amerika kon geen toestemming krijgen. Toen heeft Amerika gezegd, oké, weet je wat, als ik het niet via de Verenigde Naties kan, dan ga ik het doen met zoveel mogelijk landen. Want als die landen zeggen, het is goed dat je oorlog gaat voeren, dan ga ik, want dan heb ik toch een beetje steun. Dus toen zijn ze steun gaan zoeken en toen kregen ze steun van Engeland, van Polen, van Tsjechië, geloof ik. En van Nederland, van meneer Normen en Waarde Jan-Peter Balkenende, die heeft politieke steun gegeven aan de inval in Irak. Maar hij had een foutje gemaakt. Er was een persconferentie in de woestijn en daar stond een Nederlandse militair ook. Toen de militair, Amerikaanse militair vertelde wat ze gingen doen, toen zeiden ze foutje. Maar de man die zegt dat je normen en waarden moet hebben, dat je fatsoenlijk moet zijn, diezelfde man zegt, ik geef politieke steun aan iemand die in strijd met alle regels bommen gaat gooien op kleine kinderen, omdat het goed zou zijn. Omdat er wapens van massavernietigingswapens zouden zijn die er niet waren. Dus als iemand mij zegt, ik heb normen en waarden. Maar ondertussen vind ik het goed dat je kleine kinderen bombardeert in strijd met alle regels. Dan zeg ik tegen iemand, kom niet met me praten van normen en waarden, want je liegt. Je hebt selectief normen en waarden. En jullie zullen merken dat de meeste grote mensen allemaal selectief normen en waarden hebben.
Ze zeggen tegen jullie wat je allemaal niet moet doen, maar je moet zelf kijken wat ze doen. Ik heb nooit aan mijn kinderen gezegd, je moet niet roken, je moet niet zuipen, want ik rook en ik zuip. Tot mijn kleine tip, ik heb mijn kinderen wel gezegd, wacht even tot je 29 bent voordat je begint te zuipen. Want dan zijn je hersenen ervoor groeit, dan sterven er minder hersenen, want als je in jullie leeftijd zuipt, gaat er een groot deel van je hersenen weg. Maar zuip vooral, want dan kunnen mijn kleinkinderen meer geld verdienen, want dan, hè, dan kan mijn stam meer verdienen. Maar, dus, want ik heb gerookt. Ik heb ook marihuana gerookt. Dus ik heb mijn zoon, toen mijn kinderen marihuana rookten, ik weet mijn oudste dochter vertelde me. Ik zeg, nou schat, ja, de eerste keer was het ook een beetje vreemd trippen. Nou, het is zelf gestopt. Toen mijn oudste dochter kwam, zei, pa, ik heb gerookt. Ze kwam, ik heb haar altijd gezegd, moet me alles vertellen. Ze was 12 of 13. Ze kwam in de keuken en ik zag dat er iets was aan het snijden. Ik was aan het koken. Ik zeg, pa, ik zeg, ja. Sigaret is niet lekker hoor. Ik zeg, hoe kom je erbij? Ja, ik heb zo net gerookt. Ik zeg, nou, de eerste niet, de tweede wel. Dus je moet gewoon doorgaan, ga je het lekker vinden. Nooit meer gerookt. Dus ik geloof niet in kinderen verbieden. Ik geloof dat jullie veel inspirerender zijn en ik geloof in jullie uitdagen. En ik geloof dat als jullie zelf keuzes mogen maken, dat jullie wel de juiste keuzes zullen maken. Oudere mensen begrijpen dat vaak niet en die willen dan onder het mom van vrijheid jullie allerlei regels opleggen. En dat is precies wat al die leiders doen. Dus het gemakkelijkste wat er is om iets met je mond te zeggen. En het moeilijkste wat er is om dat wat je met je mond te zeggen ook iedere dag in de praktijk te doen. En als je zegt dat je het belangrijk vindt, dat je opkomt voor de zwakkeren, dan wanneer je klasgenootjes iemand pesten die zwakker is, dan moet je... Zwanger, ja. Dat gebeurt als je op 15-jarige leeftijd zwanger wordt. Dan word je gepest. Maar als ze iemand pesten, dan moet je ook opkomen voor die persoon. En als je op straat loopt en je ziet dat ze een hulpeloze, dakloze aan het pesten zijn, dan moet je ook opkomen. En als je het uitgaan bent en ziet dat een ander klasgenootje in een groep iemand wil belagen, dan moet je het ook doen. En als je het niet wilt doen, is het ook goed. Maar kom me dan niet zeggen dat je aan maatschappelijke solidariteit gelooft. Kom me niet zeggen dat je opkomt voor de zwakkeren. 1 gulden in een collectebox doen of 1 euro is geen opkomst voor een zwakkere. Je geweten sussen met een goede daad zogenaamd, is niet opkomen voor zwakkeren. Dat is het afkopen, en dat is wat veel mensen doen, is het afkopen van je schuldgevoel. Als je dat wil doen, is het ook goed. Ik zal je er niet om veroordelen. Ik zal je wel in het rijtje plakken van de losers en de hypocrieten. Maar geef niet. Ik zit in de kolom van de gekkies. Ja, dus ja, zo kan je het ook pakken. Wie van jullie zit op Facebook? Oké, jullie zijn allemaal slaven van Mark fucking Zuckerberg. Mark Zuckerberg is de moderne Hitler. Hij neemt alle informatie van jullie. Alle informatie wordt zijn eigendom en hij mag ermee doen wat hij wil. Alle dingen die je publiceert zijn de auteursrechten van hem. Je staat je intellectuele eigendomsrechten af. En wat Mark Zuckerberg doet is precies inspelen op wat jullie als dier nodig hebben. Namelijk de sociale acceptatie van je linker en rechter buurman. En omdat je dat dan niet in de klas kan krijgen, dan kan je het virtueel krijgen. Krijg je allemaal likes. Is iedereen op zoek naar likes. En toen hij merkte dat de likes niet werkten, is het nu een verdienmodel. Als je filmpje wordt gehit, krijg je 0,02 cent geloof ik per hit. En dus nu is Facebook een geldverdienmachine. En jullie maken je allemaal slaaf zonder na te denken, omdat jullie zo overgeven. Je had je liever aan Hitler kunnen overgeven dan je het aan deze. Want er is geen enkele overheidsbescherming tegen wat Mark Zuckerberg doet. Het interesseert hem totaal niet goed met jullie. Gaat de 4 vrijheden interesseren hem niet. De vrijheid van meningsuiting, expressie, zet de blote borst. Hij haalt het weg. Het is een fatsoensrakker met een achterhaalde fatsoensnorm die bepaalt voor jou welke kunst je wel of niet mag zien. En jullie maken je allemaal tot slaaf van hem omdat je het leuk vindt. Hi, ik ben geliked. Zie hoe gestort. Dus hij weet precies als dier hoe heb je moet inspelen. Facebook is een gevaar voor deze. Ik zit er niet op. Hetzelfde geldt voor Snapchat en al die dingen. Denk na. Dit telefoontje geeft zoveel informatie van jullie. Want jullie zitten alles erop te doen. Alles erop te app. Iedere app die je downloadt, moet je maar lezen wat de voorwaarden zijn. Ze mogen alle informatie over jou verkopen. Dus je bent straks zonder dat je het weet een willoos werktuig van andere mensen. En als ze het eerst gebruiken om je te manipuleren met welke inkopen je moet halen, kunnen ze straks ook manipuleren op wie je moet stemmen. En kunnen ze straks ook manipuleren wat je leuk moet vinden. Onafhankelijkheid heeft de prijs, mensen. Onafhankelijkheid betekent dat je zelf moet nadenken en niet Facebook via algoritme voor je moet laten nadenken.
Dus voordat jullie het weten, worden jullie omgevormd tot het perfecte radertje in de geldverdienmachine van Mark fucking Zuckerberg. Die het ook niet interesseert als mensen live vermoord worden op Facebook. En later zeggen we niet onze verantwoordelijkheid, maar het is te laat gemeld. Ja, lekker makkelijk. Zet bloot de titel. Binnen 3 minuten hebben ze het verwijderd. Maar een moord kost 3 uur. Want hun algoritmes zijn wel gegaan op blote titel, maar niet op moord. Daarom konden allerlei idioten hoofden afhakken op Facebook en daar werd ook niets aan gedaan. Dus denk daarover na, waar je bent onderdeel van een criminele organisatie als je lid bent van Facebook. En vooral, je moet echt goed nadenken en lezen. Ja, maar goed. Hebben ze al lang genoeg gezeten nu? Of ik weet niet hoe laat het is. Ja? Oké. Dank u wel.